De visite van Herman zonder squallen is onderdeel van een speciaal lesprogramma Oer Media. De leerlingen mij de VVD Pommerand allerhande vragen stellen en schreeuwden dan een artikel oer voor de lokale kranten. Ik vroeg me af, is het niet een beetje zo dat veel VVD-stemmers toch wel vrij veel geld hebben en dus heel snel de bok zijn als de hypotheekrenteaftrek afgeschaft zou worden? Ik ben ook VVD'er, zoals je weet, maar rijk absoluut niet. De opkomst bij provinciale verkiezings is traditioneel leeg. Toch mingen Haagse politici haar volop in de strijd om de provinciale steden de Eerste Kamerleden kiezen. Het zittende kabinet van VVD'er Mark Rutte had daarom alle belang bij een goede uitslag. Voor Friesland zelf een aantal dingen wil regelen, op het gebied van infrastructuur, ruimtelijke ordening, waterrecreatie. Dan moet ze ruimte krijgen van het kabinet om dat te doen. Dat doet dit kabinet. Daarom is het ook van belang dat dit kabinet door kan. En is het dus van belang dat er een goede Eerste Kamer komt. De leerlingen binnen nou in positief voor de les. Maar ja, het bloot vanzelfs politiek. Ja, hij verdedigde zich heel goed, maar ik ben van overtuigd nu. Ik vond eigenlijk dat hij probeerde er ook een beetje omheen te draaien, maar... Ik snap ook wel dat het sowieso allemaal heel moeilijk is dat je natuurlijk keuzes moet maken in allemaal dingen. En dat je dan eigenlijk voor iedereen niet altijd de goede keuze kan maken.